Hi, het is leuk dat jullie weer kijken. Ik ga nu de laatste kaart behandelen van de gewone Lenormand. En dat is het kruis. Even aan jullie laten zien. Dit is de Mille Lenormand, het kruis. En dit is de gewone, dat is ook het kruis. Dat is de Gilded Reverie die ik zelf altijd gebruik. Het kruis, ja, het is een super mooie kaart. En het is wel een gematigd negatieve kaart. Dat betekent dat het een leerdoelkaart is vaak. En het geeft vaak een einde aan. En daardoor kan dat moeilijk zijn voor iemand. Want ja, soms wil je geen einde of zo. Of heb je er gewoon geen zin in. Maar je kan het eigenlijk zien als een deur die gesloten raakt. Omdat het niet meer resoneert. En een andere deur weer voor je open zal gaan. Die wel weer goed is voor je en wat op je pad kan komen. Ja, ik ga even uitleggen hoe het zit. Wat je in ieder geval ziet op de Mille Lenormand kaart. Dat is eigenlijk alleen maar een kruis. Een soort goudkleurig kruis zie je. En met rood en zwart. En meer is het eigenlijk niet. In het medaillon staat een klaver 6. Dus in het medaillon, zie je, staat een klaver 6. En het is dus een zwarte kaart en een gematigd negatieve kaart. Dat betekent dat als er heel veel negatieve kaarten omheen liggen, dat deze ook nog negatiever wordt. Ik houd niet zo zelf van het woord negatief, want ik vind het zelf niet zo aan de orde, om het zo maar eens te zeggen. En ik zie het meer als een leerdoelkaart, wat ik net al zei. Nou ja, er liggen heel veel positieve kaarten omheen. Dan wordt deze ook wat minder negatief, om het zo maar eens te zeggen. Ja, het verschil tussen super positief of zeer positief. Wat het dus betekent dat als de kaarten omheen liggen, dat de kaart zijn positie en zijn kracht blijft behouden. Dan heb je positief. Ja, het is op zich ook dat hij zijn kracht en positie blijft behouden. De positieve kaart behoudt op zich ook zijn positie, alleen kan die wel een klein beetje dat hij zich voegt naar wat er omheen ligt. Laat ik het zo zeggen. De invloed van de andere kaarten. Nou, gematigd positief, die laat zich wel aardig beïnvloeden. Dat is eigenlijk best wel een beetje een soort neutrale kaart. Die laat zich best wel beïnvloeden door wat er omheen ligt. En gematigd negatief, die staat best wel op zichzelf. En kan als echt superveel kaarten zeg maar omheen liggen. En bijvoorbeeld de 36 is het best wel een negatieve kaart. Maar liggen er alleen maar hele positieve kaarten omheen. Dan zal deze ook wel wat minder zeg maar negatief worden. Ja. Denk niet in de woorden negatief, denk meer als aan een soort leerdoel. Het is op zich goed dat die kaarten er zijn. Als er alleen maar positieve kaarten waren, ja, dan klopte het gewoon ook niet. Dat wil je ook niet, weet je wel. Dan klopt het gewoon niet, de reading. Dus het gaat er ook vaak om duidelijkheid. En die krijg je dus ook met het kruis. Goed, het kruis. We gaan er even over. Ja, wat ik al zei, het staat vaak voor een einde. Het kan ook staan voor een beproeving. Dat kan natuurlijk ook. En leed en verdriet, daar kan die ook voor staan. Dus voor leed en verdriet, daar staat hij ook voor. Zware tijden die eraan komen. Dus er zijn zware tijden op het moment of wat er aan gaat komen. Nou, wat dus niet veel mensen weten, en dat is op zich leuk, maar daar kom ik zo even op. Ik ga eerst even zeggen wat die betekent. Als je hem andersom trekt, dan betekent eigenlijk dat de zware tijden voorbij gaan. Een nieuw begin betekent het zelfs in plaats van een einde. Dus hoe positief, vaak vind je een nieuw begin leuk. Dus hoe positief kan je het hebben als die zo zeg maar tevoorschijn komt, andersom. Goed, hij staat dus voor spiritualiteit. Daar kan die ook voor staan. Ik weet niet of jij dat weet. Ik weet niet hoeveel mensen dat weten, maar daar staat hij dus ook voor spiritualiteit. En dat is op zich heel erg mooi. Je levenslessen, last of bestemming, daar staat hij ook voor. Dus als je een spirituele vraag hebt en deze komt tevoorschijn, is dat op zich heel erg mooi.
Dat betekent dat je spiritueel aangelegd bent of dat je er echt weer iets mee wil gaan doen met wat altijd in je zat, misschien wel verborgen, maar nu tevoorschijn komt met deze kaart, weet je wel. Dus het ligt me ook maar net aan de vraag die je stelt, dus hij kan ook zeker voor spiritualiteit staan. Goed, nou, ik ga even gaan we weer terug naar wat het betekent als einde. Dat betekent ook het einde. Een korte beschrijving ga ik nu vertellen. Nou, dat heb ik eigenlijk al gedaan door te zeggen, het staat voor een einde op een beproeving, leed en verdriet. En nou ja, het mooie is inderdaad, staat de kaart andersom. Dat kan het ook te maken hebben met obstakels opruimen, dat soort dingen. Dus juist alle shit wegwerken, of al hebben weggewerkt, of in de toekomst gaan wegwerken. En zodat je weer een mooie lei kunt beginnen met iets anders wat er aan je hart ligt. Want dat is natuurlijk ook hartstikke belangrijk. Dat je eigenlijk steeds resoneert met wat er in je hart ligt. Het kruis in je dagelijks leven. Nou ja, trek je het kruis met de zwarte kaarten eromheen. Of met negatieve kaart. Of op zich staat die zelf al voor wat negatiever en meer als een leerdoel wat kan zijn. De kans is dus groot dat je dan al een hobbel in je leven hebt. En dat je daar eigenlijk, dat je ermee te maken krijgt. En dat je er natuurlijk ook wel graag van af wil. De kaart geeft wel aan dat je je hierop voor kunt bereiden. Kijk dus weer naar de kaarten eromheen waar dat leed eventueel vandaan kan komen. En of je ergens verantwoording over kunt gaan nemen. Dus dat je denkt van oké, dit kan ik anders doen. Want de kaarten liggen duidelijk. Het komt ook bij mij echt zo binnen. Als van ik kan mijn leven op een andere manier invulling geven. Zoals ik dat zelf wil. En dan gaat het er weer om van hoe en wat ga je dat doen. Dus zie het als een leerproces. En zie niet het obstakel niet als een falen. Heel veel mensen die denken van en ik heb gefaald en omdat het me allemaal niet lukt. Maar juist is het een leerproces voor jezelf om het te zien als even er doorheen gaan, leren, vermeerderen, juist weer op een andere toekomst te krijgen. Door de zure appel heen bijten is wat niet leuk is, maar soms is het wel even nodig. Dus het leven het gaat meestal zo, ups, downs, ups, downs, ups, downs. Dat is meestal wat het leven zo gaat. Dus het is nu even on hold, maar daardoor kan je ook weer goed gaan nadenken van, wat wil ik nou eigenlijk precies? Om net dat stukje weer vooruit te kunnen komen en de hobbels op te ruimen en weer te kunnen gaan ademen. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Kijk even of het kruis in dit geval ook kan staan voor spiritualiteit of leerdoelen. Dus dat is juist het mooie van de kaart. Dat het ook kan staan voor juist voor de spiritualiteit en de leerdoelen. Of juist iets om in de spirituele wereld te gaan doen. Ja, het kan dus natuurlijk ook zijn dat het kruis, wat ik net al zei, andersom ligt. En dan is het juist dus een nieuw begin voor je. Ik behandel nu het kruis in je dagelijks leven, dus het kan heel goed dat jij juist een nieuw begin of een aantal nieuwe beginnen kan gaan krijgen als je de kaart juist zo trekt, andersom. Ja, de tip. Is er een zware periode waar je doorheen gaat? Dat weet jij natuurlijk als geen ander. Komt er ergens een einde aan? Hier in Brabant zeggen ze, wat doet erop? Zeggen ze altijd, wat doet erop? Op zich vind ik dat een hele grappige uitdrukking. Ik kom zelf natuurlijk uit Rotterdam. Dus toen ze dat zeiden voor het eerst, dacht ik wel van, dat is echt wel super grappig. Dus wat doet erop? Wat is er aan de hand? Bedoelen ze daarmee? Natuurlijk is het even doorbijten voor je, wat ik al zei. Het leven gaat met ups en downs. Dat is het leven en juist in de downs kun je een hoop leren. Wat je niet wil. Want de downs zijn eigenlijk, zo wil ik het niet. Ik wil nu weer vooruit kunnen kijken naar iets anders, iets moois in mijn leven. Zie het dat je even in een dip zit, van waaruit je steeds sterker wordt. Dus je zit even in een dip, daar vanuit word je steeds sterker. En bekijk hoe je daar weer uit kan komen. Vraag hulp aan mensen om je heen, mensen die je vertrouwt of mensen waarvan je denkt van daar kan ik een hoop van leren. Nu je verdriet en moeilijkheden niet uit de weg gaat, ben je veel flexibeler en weerbaarder in de toekomst. En daar gaat het ook eigenlijk om.
Weet je wel, dat je ook weer wat weerbaarder kan worden. Zoals dat je klappen kan opvangen en in de toekomst gewoon weer kunt gaan ademhalen. Om het zo maar eens te zeggen. Dus blijf daarin geloven. Nu je verdriet en moeilijkheden niet uit de weg gaat, ben je veel flexibeler en weerbaarder in de toekomst. Kun je ook veel meer genieten van alles wat je weer toelacht. Dat is gewoon het belangrijkste. Blijf daarin geloven. Dus blijf altijd geloven in, er komt een tijd en dan gaat het gewoon goed. Weet je wel, dan zit ik weer bovenop die berg. En dan komt het allemaal weer goed. Zie dit als een staat waarin je weer uitkomt. Ben je eenzaam? Zorg dan dat je kijkt hoe je weer bijvoorbeeld vriendinnen kunt vinden of iets leuks in het leven, zeg maar. Kijk hoe je weer kan komen aan een relatie. Dus wat wil je in een relatie, maar hoe kan je er ook weer aan aankomen. En vooral heb vertrouwen. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Heb vertrouwen, daar gaat het om. Maar ga niet zitten toekijken, dat is ook weer zo wat. Ga niet zitten toekijken, want Prins Charming die komt natuurlijk niet aanbellen bij je voordeur van ik ben er, wil jij op mijn witte paard gaan zitten? Of op mijn knol gaan zitten, Friese knol. Kan natuurlijk ook als het geen goede prins is in dit geval. Dus weet dat hij niet zomaar komt aanbellen, dat je er wel de moeite voor kan doen. En dat kan je gewoon in kleine stapjes doen, wat ik vorige keer ook al zei in het ankerfilmpje. Dan kan je echt gewoon bekijken, weet je wel. Maar zorg in ieder geval dat je wel weer met die stroom meegaat, met het leven zelf eigenlijk. Goed, het thema is dus spiritualiteit. Het lijkt me wel een geschikt thema voor deze kaart. Voor een, dat is het mooie. Voor een spirituele legging. Ik zal ze even pakken. Goed, ik had een andere filmpje ook al over. Waar ik dus mijn 27 kaarten bespreek die ik heb. Het orakel van de lichtwerkers. Dat kan je heel mooi doen. Om mensen spiritueel te begeleiden. Of voor jezelf. Of voor familie, vrienden, wat dan ook. Er zit een heel mooi boekje bij. Zie je het? Orakel van de lichtwerkers. Met mooie vlindertjes aan de achterkant. En een best wel dik boekje voor zoiets. Ja, een hele mooie uitleg, wel zwart-wit. Maar op zich wel een hele mooie uitleg, zeg maar. Wat de kaarten betekenen. En wat je er zelf ook mee kan doen. Ik zal een kaartje laten zien. En hier, hoe mooi is deze? Wijsheid van het goddelijke vrouwen. Dus hoe mooi is dat kaartje? Wijsheid van het goddelijke vrouwen. En bijvoorbeeld overdracht via het hart. Ook super mooi. En het kaartje een spiritueel besluit. Nou goed. Heb ik ook nog begeleiding vanuit de bron. Daar had ik het ook over in het andere filmpje. Met de 27 decks die ik heb. Kijk, een super mooi boekje. Wat kleiner boekje, wat compacter boekje. Kijk, zie je met de uitleg, korte uitleg erbij. 2 dames op de achterkant. Het is ook een hele mooie. Het zijn meer getekende kaarten, maar eigenlijk een beetje abstract idee, zeg maar. Ja, zoals dit. Hoe abstract kan je het hebben? Best wel. En groen. Mooi groen is niet lelijk. Kijk. En bijvoorbeeld blauw. Ja, dat is echt. Maar dan moet je echt even kijken wat het allemaal betekent. Want daar kan je niet echt veel mee als je het zo ziet. In feite, je kan heel vaak met kaartjes gewoon op je gevoel werken. Maar ja, dit kan ook op zich. Maar wat voor mij betreft wat minder makkelijk. Dus dat zijn de kaartjes die ik heb. Maar er zijn nog veel meer spirituele kaartensets. Zijn er nog veel meer. Dus dat is heel erg mooi. Nou ja, kijk, dan kan je inderdaad kijken van hoe ver je al bent. Dus die kaarten trekt en zegt van hoe ver ben ik al op mijn spirituele reis. En je trekt bepaalde kaarten, dan kan je er echt makkelijk achter komen hoe dat gaat. Dus hele mooie decks zijn het beide.
Nou ja, wat ook met spiritualiteit is, dat je vaak kan je om je heen kijken wat er aan de hand is. Dus kijk om je heen van bijvoorbeeld wat je opvalt. Er is een collega, dat ga ik even voorlezen. En die had een keer, op een gegeven moment vertelde ze via Facebook dat ze noemde het een opstandig rivierkreefje op het fietspad zag. Dus ze was aan het fietsen en ze zag ineens een rivierkreefje. Hele gekke plek natuurlijk voor een rivierkreefje op het fietspad. Weet je wel. Klaar om de mensheid een lesje te leren. Dat maakt zij ervan. Hè? Ik ben er met een grote respectvolle bocht omheen gefietst, zegt ze. En nu iets anders. Dit beestje zie je niet zomaar. En dat geldt voor alle beestjes en dingetjes. En zeker als het opvalt, omdat het beest eigenlijk niet thuis hoort in wat je op dat moment ziet. Hè? Dat je denkt, hé, dat is een beetje een rare plek voor dat beest. Tenminste, zo voel ik dat, schrijft ze. Wat vertelt deze kreeft over jou? Ben je jezelf aan het verdedigen? Is het nu nodig om jouw terrein af te bakenen? Of is het niet nodig? Of wellicht heb je een andere invulling van wat dit voor jou betekent. Dus let op de signalen van, hé, wat voor beest, of is het een rare plek? En wat kan dat beest mij vertellen over waar ik op het moment mee bezig ben in het spirituele? Dat komt natuurlijk op je pad als je echt wel bezig bent daarmee. En anders zal het je ook niet opvallen of wat dan ook. Nou, dan heb je natuurlijk de dubbele getallen. Hè? Zie jij dubbele getallen? Zie jij veel dubbele getallen? En welke dubbele getallen zie jij? Ik ga er nog een keer een filmpje aan wijden. Dat zal ik doen in een live filmpje. Want dat lijkt me op zich wel leuk als jij dan ook interactie hebt met jou of met jullie. En om het over dubbele getallen te hebben. En dan wil ik ook graag weten van wanneer jij ze hebt gezien. Wat je toen dacht. Wat er toen door je heen speelde, zeg maar, qua gedachten. Wat je ervan hebt geleerd. Of je een aha-moment hebt gekregen. Dat wil ik heel graag met jou in een live filmpje gaan bespreken. Super leuk lijkt me dat. Nou ja, de dubbele getallen, hè? Wat is de betekenis? Daar kom ik ook op. Veertjes, hè? Wat voor veertjes zie je? Daar kan ik het ook meteen over gaan hebben. Wat voor kleur hebben ze? Dat heeft ook nog een betekenis, weet je wel. Wit, zwart, grijs, dus zelfs roze veertjes. Dus wat voor betekenis heeft het? Een vlinder. Wat voor soort vlinder is het? Zag je hem buiten, zie je hem binnen? Ik heb zelf een keer ook een vlinder binnen gezien in november. Heel erg raar. Waarvan ik altijd idee heb dat dat mijn moeder is. Omdat het net was toen ze was overleden. Dus ik had dat daar aangehangen. En ook omdat het net die vlinder was als dat ik gebruikt had op de kaart, zeg maar. Dus het was ook ik vond het geen toeval meer, laat ik het zo zeggen. Dus dat kan ook een hele steun zijn. Hè? Kan ook met mensen die net overleden zijn. Heb jij dat ook wel eens meegemaakt? Of een vogeltje wat heel dichtbij voor je gaat zingen. Dat vind ik toch altijd wel speciaal. Dan ben ik ook wel heel benieuwd naar hoe dat met jou is. Dus daar kom ik zeker nog op terug in een live video. Nou, dat soort dingen. Dan heb je spiritueel ontwaken. Wil ik eigenlijk ook een paar dingetjes toelichten. Dat het kan zijn dat jij op het moment spiritueel aan het ontwaken bent. Hoe weet je dat? Nou, komt-ie. Je zoekt vaker de natuur op. Denk er maar eens over na. Je ervaart gevoelens van eenzaamheid. Misschien had je die nog niet verwacht. Je eetpatroon gaat veranderen. Hele goeie. Je zorgt beter voor je lichaam. Mensen die spiritueel ontwaken, die zorgen gewoon op een gegeven moment ineens beter voor hun lichaam. Die zijn er echt super mee bezig en die bedenken zich ook van, hoe kan ik het doen om het nog beter te laten worden. Je derde oog gaat open, dat kan je ook wel eens voelen, hè, hier zo. Dat je gewoon voelt, zeker als je aan het healen bent, dat voel je gewoon. Of je zelf aan het healen bent, of dat je denkt, er is weer iets bezig, zeg maar, daar. Je wordt gevoeliger voor de invloed van de maan. Ja, ik ben nog net geen weerwolf, maar ik begint best wel invloed op mij te hebben. Zeker dat je niet kan slapen, of dat je kribbig wordt of wat dan ook. Ik heb er best wel last van als ik eerlijk ben. Houden van jezelf. Houden van jezelf. Dat is een heel belangrijk iets, dat je gaat houden van jezelf. En zeker met spiritueel ontwaken, dan ga je... En misschien denk je wel, ja, maar ik hou al wel heel erg van mezelf. Ik hou genoeg van mezelf. Dacht ik ook altijd. Maar het blijkt dus dat ik ook nog steeds
meer en meer en meer kan houden van mezelf. Eigenlijk blijft dat gewoon gaan, weet je wel, in het hele leven. Dat blijft gewoon toch dat het kan dat je steeds meer van jezelf gaat houden. Ook al denk je, niet dat ik al genoeg van mezelf hield. En dat is gewoon niet zo, weet je wel. Bij mij toch elke keer weer, oh ja, een stapje in de goede richting. En zeker niet zo hard zijn voor mezelf. Dat is ook echt wel het ding. En misschien ben jij dat ook wel. Oké, heel verhaal. Zen. We gaan het hebben over de persoonlijkheidskenmerken. Nou goed, moet jij iemand net hebben ontmoet, of een vriend of een vriendin, of dat je denkt dit is relatiemateriaal. En je trekt. Dat je nieuwsgierig bent van wat voor type is het. En je trekt het kruis. Ja, een somber iemand. Best wel somber. Een zwarte bril op, zeg maar. Iemand die in zijn eigen kringetje blijft ronddraaien. En er niet meer uitkomt. Ze zien alleen beren op de weg. Beren op de weg, weet je wel. En een zwaar kruis om te dragen. Dus het is gewoon, het leven is voor hen geen happy ding. Het is gewoon best wel moeilijk. En eigenlijk altijd al. En dat komt ook niet. Zij kunnen niet meer eruit gaan op de een of andere manier. Of ze willen er niet meer uitgaan. Nou ja, dan heb je natuurlijk ook nog depressiviteit. Dat is natuurlijk ook vervelend. Echt vervelend waar je doorheen moet. Om het zo maar eens te zeggen. Maar ja, dat kan best wel een tijd duren. Er is ook acceptatie. En weet gewoon dat op een gegeven moment de tijd komt. Dat je wel dat los kan laten. Weet je wel? Echt, soms denk je het lukt me niet. Maar weet dat er echt een tijd is en komt dat het wel gaat lukken. Ook al zal het 2 stapjes vooruit gaan en 1 stapje weer achteruit. Het zal altijd toch weer 1 stap vooruit zijn geweest. Begrijp je wat ik bedoel? Dus je gaat 2 stappen vooruit en je gaat 1 stap achteruit. Maar dan ben je toch 1 stap vooruit gegaan. Dus hou het in je achterhoofd van het komt de tijd dat het gewoon lukt. En wees niet te hard voor jezelf, ook daarin. Depressiviteit en neerslachtigheid, zei ik al. Ze zijn, nu hebben we het even over persoonlijkheidskenmerken van de ander. Ze zijn passief in het leven en veranderen zelf niet om het anders te kunnen krijgen. Zo voelen zij zichzelf vaak het slachtoffer. Ik moet zeggen, als ik hem trek als slachtofferrol, dan trek ik hem meestal niet. Deze. Dan trek ik, ik trek dan gewoon de lijkkist. Kijken of ik hem zo snel kan vinden. Nee, ja. Ja, de lijkkist trek ik zelf dan. En degene die dan eigenlijk dader en slachtoffer, dan is dit dan de dader, om het zo maar te zeggen. Dus dit is de dader, wat ik dan daderrol trek. Goed, dat was het. Hè? Dan heb je de persoonskaart. Dus is het kruis een persoonskaart? Nee, het is geen persoonskaart, absoluut niet. Is het niet. En wat voor werk past bij je? Leuke vraag voor de 36. Nou, geestelijke. Een pastoor kan, of een pastoor. Een pastoor is iemand die niet getrouwd is. En een pastoor kan wel getrouwd zijn. Dat is geloof ik het verschil. Dan heb je spiritualiteit, hè, wat ik al zei. Spiritualiteit. Dat is het eigenlijk. Het kan zijn dat jij zegt van, nee, ik heb zijn nog andere dingen, hoor ik het graag van je. Ik wil graag een aanvulling op deze kaart van wat voor werk past bij me. Dat vind ik fijn. Het kruis in combinatie met andere kaarten. Trek je het kruis met de klaver. Er komt verbetering in de situatie, alleen het gaat wat langzaam. Maar er komt verbetering. Dat is een hele mooie kaart. Trek jij het kruis met de wolken. Er is een structureel probleem. Dat is dan weer ietsje minder natuurlijk. Maar ja, die kan natuurlijk ook alweer opgelost worden. Trek jij het kruis met de ooievaar. Dat is hem. Een verandering brengt tegenslag en vertraging met zich mee. Oké, een verandering, dus dat staat voor verandering, brengt tegenslag of vertraging met zich mee. Dan hebben we de kruis met de ring. Einde van een oude relatiecyclus.
het begin van een nieuwe relatie. Ja, dan zou ik hem zelf eerder zo trekken. Het begin van een nieuwe relatie. Of het kan ook zijn dat er een scheiding is in de relatie, dat de relatie uitgaat. Dat kan ook natuurlijk heel erg goed. En als laatste, het kruis met de zon. Inzicht in de kruis met de zon, dat is deze. Inzicht in eigen beperking, dus inzicht in je eigen beperking krijgen. Zo'n soort kling, aha moment, dat er een lampje gaat branden hier. Zelfonderzoek, dat je echt gaat zelf onderzoeken van wie ben je. Spiritualiteit kan het zelfs weer zijn. Zich niet laten ontmoedigen, dat is mooi, door tegenspoed. Dus echt tjaka, weet je wel, ik laat me niet ontmoedigen door tegenspoed. Dat zijn de kaarten in combinatie met andere kaarten. Nou, wat was het dan? Het kruis. En we gaan afscheid nemen van de Mail Lenormand. Dag, we gaan afscheid nemen. Want het is op, de koek is op. Alle kaarten zijn behandeld. Van 1 tot 36. Ze staan allemaal hier. Ook in de playlist heb ik een aparte playlist voor gemaakt. Daar staan ze allemaal. 1 tot 36. En ik wil zeggen, ik vond het heel leuk om te doen. Het heeft inderdaad 3 of 4 jaar geduurd eer ik er helemaal doorheen was. De laatste maanden ben ik een beetje, dacht ik ga echt elke week een filmpje opnemen en editen. Waar een hoop tijd in gaat zitten. Maar goed, ik wilde dat echt nu even achter de rug hebben. Omdat ik weer andere, HSP wil ik het over hebben. Over van alles en nog wat. In de live. Ik wil dus weer 1 keer live gaan, maar dat wil ik meer gaan doen. Want die interactie met jullie, die mis ik wel een beetje. En soms krijg ik natuurlijk wel interactie. Maar ik vind het ook leuk om dat live en jullie dingen te horen wat betreft wat er om je heen speelt. Zeker spiritueel, want daar ben ik dus zelf heel erg mee bezig. Mijn healings worden vaak readings op de een of andere manier. En dat is echt over spiritualiteit, de lessen. En daar krijg ik best wel mooie dingen in door, ook voor anderen. Zeker voor anderen, laat ik zo zeggen. Soms is het gewoon een healing, soms is het een reading, maar vaak is het een reading toch. En en dat is vaak het spirituele en dat vind ik zelf heel erg mooi. Om dat mee te maken en dat door te mogen geven. Maar goed, dit was het dus wat betreft de Mail Lenormand. Maar ik ben er nog niet, nee. Want wie weet werk jij net als ik met de Expanded Lenormand. En de Expanded Lenormand, die heeft sowieso 8 kaarten. En die ga ik ook behandelen. Ja, de 8 kaarten van de Lenormand. De tijd, dat wordt hem. Die ga ik volgende keer behandelen. Hoe leuk is dat? Mocht jij nog een vraag hebben over het kruis, wat ik net dus heb behandeld, dan hoor ik hem graag hieronder. Geen reading, maar wel mocht je er een vraag over de kaart apart hebben. Volgende keer ga ik het dus hebben over de tijd. Ja, daar kan ik niet zeggen, mocht je daar een vraag over hebben, want daar heb je gewoon een vraag over. Ik heb natuurlijk wel het boekje erbij gekregen. Ik heb dat boekje vertaald in het Nederlands. En ik ga kijken of ik het op de manier van de 1 tot met 36 manier kan doen. Dan moet ik zelf even in gaan duiken. Dat kan misschien niet, maar ik heb weer gewoon vertaald naar Nederlands. En dat ga ik je zeker niet onthouden. Dus de volgende keer wordt het de tijd. Daar ga ik het met jou over hebben. Nou, dan hebben we kaart 38, de brug. Dat komt die keer erop natuurlijk. Dan hebben we kaart 39, de dice, dobbelstenen, de dice. En kaart 40, het masker. Ook een super goede, leuke kaart. Vind ik eigenlijk misschien de leukste kaart van de Lenormand. Tenminste van de Expanded Lenormand. En dan hebben we kaart 41, wensput. Dat is op zich een hele leuke wensput. Ik bedoel, super. Kaart 42, het kompas. Dat is deze jongen. En 43, het doolhof. Kijk maar.
En 44 de loop. Dat was het. Dus er komen nog 8 kaarten. Maar dan is het echt voor de Expanded Le Normand. Werk je daar niet mee, kan je dat gewoon overslaan. Of je denkt, hé, ik wil wel eens even weten of het nut heeft om ook de Expanded Le Normand te kopen. Dat kan, hè. Dat kan best zijn dat je denkt van, hé, leuk, ik word geïnspireerd juist om dat kaart of die kaartset te kopen. Dat dek. Was die dan? Was volgens mij een hele lange. Ik heb niet gekeken naar de tijd, maar volgens mij was het wel een hele lange. Maar ja goed, het was de laatste van de gewone Le Normand. En ik vind het ook een hele bijzondere kaart, een spirituele kaart. Dus, ik zie je graag bij het volgende filmpje. Dat hoeft niet kaart nummer 37 al te zijn, want dan moet ik best wel in gaan duiken. Ik moet die 8 kaarten nog gaan doen, als ik eerlijk ben. Het is ook nog wel voorbereidend werk, wat ik eigenlijk heb. Dat had ik met tenminste een paar laatste kaarten had ik dat al gedaan van tevoren. Maar dit moet ik echt nog gaan doen. Dit heb ik nog helemaal niet gedaan. Dus het kan wel even duren eer ik 37 bespreek. Maar het komt vanzelf. Komt vanzelf. Een super fijne dag. Koninginnedag. Ik dacht een oranje stoel. Tenminste rood. Oranje-rood. En een oranje jasje. Ik denk dat maakt het natuurlijk best wel te heet. Maar ja, ik denk voor het goede doel. Voor jullie kan ik nu zeggen, super fijne dag. En ik ga je weer zien. Oké, groetjes. Fijn dat je keek. Dag.